Mijn naam is Robin Wallenbos. Ik ben zweminstructeur op Zwembad Wilde. Mijn naam is Roos Nijhuis. Ik ben zweminstructrice bij Zwembad Wilde Haaksbergen. En sinds 17 jaar ben ik hier werkzaam. En ik doe alle voorkomende werkzaamheden. Mijn gemiddelde dag bestaat vaak uit 's ochtends vroeg beginnen met watercontrole, het openen van het zwembad, kijken of het water oké is. Daarna is het heel even toezicht houden tot een vroeg uur wanneer de eerste doelgroepen beginnen. Dan ga je beginnen met doelgroepen. Doelgroepen is natuurlijk verschillende. Elke dag zijn verschillende doelgroepen. En 's middags heb je daarin vaak zwemlessen. Nou, dan begin je met het toezicht houden, praat je met de gasten en die gaan zwemmen. Wat het leukste is natuurlijk contact met de kinderen die je hebt, dat je de kinderen wat aanleert en daar gewoon voldoening uit haalt. Het allerleukste in mijn werk vind ik het contact met de mensen, het werken met kinderen en hele variatie in de lessen. Het begint al aan de kassa als mensen binnenkomen en dan met een praatje, met een lolletje. We hebben ook veel contact met collega's, kijken hoe de doelgroepen samengesteld worden. Van elkaar kun je wat leren uiteraard. En als je denkt van hey, er gaat iets niet goed met een bepaalde doelgroep in verband met zwemlessen, heb je er ook weer contact over en gewoon contact, gewoon gezellig, na het werk en tijdens werk. Ik kom vanuit SIOS, Sport en Bewegen. Daarom heb ik mij Zwemmen ABC gehaald en we hebben natuurlijk van OptiSport een zwem-event. De zwemtest is 1 keer per jaar. Via OptiSport. Daarin wordt dus 1 keer per jaar gecontroleerd of je alles daadwerkelijk nog kan. Ja, het contact met de verschillende doelgroepen, met de gasten, is natuurlijk hartstikke leuk. Het maakt dan niet uit of het heel jong is of heel oud is. Het is gewoon leuk. Elke gast heeft zo zijn charme. Ja, vaak sta je sowieso met 2 personen tegelijk op het zwembad toezicht te houden. Dat voor bepaalde dingen vies zijn. Op het zwembad is het gewoon gelijk even schoonmaken. Ja, dat wordt gewoon onderdeel van het toezichthouderschap.